Zelfs minister Stef Blok van Rijksdiensten had er deze week in een persoonlijk schreeuwen erkend dat de bezuinigings op de Rijksdiensten onevenredig zwier uitpakken van Friesland. Van de 5600 Frieske Rijksbanen zullen de komende 7 jaar zo'n 850 sneuvelje. Een delgong van meer dan 15%, whilst de landelijke delgong nog onder de 10% leidt. Een schril contrast met de 30 extra banen bij het Openbaar Ministerie, die burgemeester Krone nog wolverljouwd uit het vuur wist te slepen. Friesland en Leeuwarden leveren meer in dan de andere provincies. Gelukkig zegt de minister dat zelf ook. Hij zegt het is een onbalans. Nou, als de minister het zegt, moet hij zelf de onbalans ook herstellen. En daar zijn we nu over aan het lobbyen. Nevens Krone is genoeg beknibbel op de Frieske Rijksdiensten. Ze verdoen al jeder het kadaster naar Greens dat ik het haatkantoor van de nieuwe Kamer van Keephandel Noord vestigen waar. En moest ik de loutervestiging van de Frieske Voedsel- en Warenautoriteit sluiten. Boven dat zal ik de onderwijsinspectie in kwarten haar kantoren in de Achmea-tour bij verlitten. Burgemeester Krone wil na weken daarom naar Den Haag om nog voor het Kamerdebat van Waasje de politiek op oren gedachten te brengen. Nou, het is nog niks onomkeerbaar besloten. De mensen zijn ook nog niet wegbezuinigd, dus de mensen zitten nog op hun plek. Laat er heel veel lekker zitten, in Leeuwarden, in Friesland. En dan heb je het hersteld. Oud-stedelid Aukje de Vries, die nu voor de VVD in de Tweede Kamer zit, vindt ook dat Friesland zwier getroffen is als andere provincies. Maar verwacht het op korte termijn geen correcties. Ze denkt wel dat in de toekomst in een oor juchtlutsen worden kan. Er worden ik al compenserende maatregelen naam, wat zo'n 100 arbeidsplakken opsmiet. Maar er staan ik wel wat dingen naar de toekomst die waarvan ik zie. Dat biedt wel mogelijkheden om te zien van nou, hoe kunnen we dat voor de toekomst de ellende wat minder maken. En welke mogelijkheden denk je dan nog? Nou ja, ik denk je defensies, daar komt nog een heel soort op on. Dus daar biedt het ik wel onknopingspunten, wat het mijn naam neemt in de brief van minister Blok. Maar ja, ik hoor bezuiniging en dan moet je van nou ja, hoe slaat dat del? En kist ik dingen die goed passen bij de werkgelegenheid in Friesland, kist je wat meer behouden.